8 days, 28 nights. Nieuwe sneaker, rappenbonen, mami wat de size. Figure van een 28, mami nog niet date. Nee, ik zoek mijn jacket binnen gold, zo net me niet zwaar bij. 55 DS, alle bom met bakken. Ik zeg maar dankie David Lalekos, ik heb ons danken. Waarom je de meet? Nou ik zing het, je is thuis, me nog geert you aan. Nu snap me nou een lekker uniform. Voor de Golden Globes, cause ik ga niet stoppen, nou me prijzen. Ik doe daar rally dollars in een bag, nou me prijzen. Nu daar rally diamanten, nog een steen inside de case. We go de baden met tijd. Ik load het diep inside de bank, nou me prijzen, ja nee. En niggas tryna get me genre, so double bum me brei. Ik zoek een bag day, zoek een man met dikker dan een sneakers, doe de zijde bij. Niggas tryna get it, mij. Ik heb nog idee, nee. I gonna never ask me, brazi dogging, but you understand is double bum me brei, zij. Teruggebonden, looking for the back thuis, zij. Rij gonna never ask me, brei, zij. Ik move it like 240 up up on the jet again. Ik move it like 240 up up on the jet again. As 28 days, as 28 nights. And mommy moving with the legatic figure right. As 28 to the side when she scared the day. She got these niggas going crazy. Then in clubs, ice face, double B, sunny, jobbers know me brei, zij. Ik geef me bang zak, kan niet stoppen, nou me brei.